Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma, KKFH Kozijnen en Vieda Vermogensbeheer. Welkom bij het Cambuurjournaal. Competitieronde nummer 31 zit op het programma. En dat is de confrontatie tussen Volendam en Cambuur. Oorzijn, dat is de confrontatie tussen de nummers 1 en 2. En waar dat 15 weken verlien bij gelijk zijn hier, dat dit de nummers 1 en 2 worden zo'n op dit moment, die we net helemaal vergoed verklaren. Henk de Jong. Oh, dat hier kent. Ja, nee. Zo, ik wist wel dat we beter worden zo'n. Maar we staan nou 8 wedstrijden voor het einde staan we er al. Dat had ik net verwacht. Ik denk nou, 4 wedstrijden voor het einde zitten we er weer bij. En nu was ja zwaar dat de bij Blues. En nou net tevreden waren ze dat we hier staan. Hè. Nee, dit is een tussenstap en we moeten terug. Volendam bleef voor de Cambuur-trainer altijd een bijzondere wedstrijd. Zijn vriendschap met bijgelijks Robert Muren, maar ook zijn waardering voor Henk Veerman is altijd groot. Maar die gevoelens die moeten even aan de kant. Zo weet ik de trainer van Cambuur. Dan is het even sport en dan gaat het om winnen van elkaar. Waar je nooit van ons leven rationeel kan doen. En dat ben een mooi sentiment. Ons publiek is ik stapelgek met die jongen. Alleen een morgen ben we sportieve vijand en waar we gewoon die wedstrijd van hun winnen. En dan kunnen we naar de opstelling. Ja, dan kunnen we eigenlijk kwart over wijzen. Cambuur die predikt verstigheid. Henk de Jong is daar een groot voorstander van. Dus Henk, ik denk niet verloren in opstelling. Nee, dat vertel ik net. Je moet nooit. Ik vertel je maar ik nooit wat, want je mag nooit wat doen tegenstanders zeggen. Want dan krankst meesten of doe beskades meesten. Toch een beetje. Want dan zei je, daar is niet goed, daar is niet goed. Dat zei ik nooit. Ik hoor altijd bij zijn eigen en ik zeg altijd dat ze goed binnen. Maar we showen hoe goed wel lezen hem ook. Ik vind het mij nooit waar. En dan komen we uit bij Thomas Galvez. Dat is een beetje ingewikkeld verhaal. Hij is binnen in Londen, voetbalt bij Manchester City, wordt verhuurd aan Cambuur en is linksback. Tja, hij is nou een paar maanden in Ljout. Hoe bevalt hem dat eigenlijk? Ljout ten opzichte van Londen of Manchester. It's a nice place to go eat, nice people. It's a small little town. It's not what I'm used to. Obviously, I'm from London and I moved to Manchester, so it's quite different, but I'm enjoying it. It's nice and peaceful and yeah, I'm enjoying it. En ik zei het al, het is een beetje een ingewikkeld verhaal, want Thomas Galvez die bezit de Finse nationaliteit. Voetbalt ik voor dat land. Hoe zit dat eigenlijk precies? Binnen in Londen, Finse nationaliteit? Yeah, so my mum was born in Finland and then she came to England and then she met my dad and then I guess because my mum's Finnish, I'm able to play for Finland and I'm proud to play for Finland every time. Linksback, dat is de positie van Thomas Galvez. Maar als een voetballer is, dan denk je van jongen, is het net misschien wel meer een middenvelder of een aanvaller? Wat zullen het zeggen? Hoe zit hij er zelfs eigenlijk in aan? As a left back, obviously your main priority is usually to defend and to stay back, I suppose. But I've never been brought up that way. Ever since I was at Watford, then I went to Man City. It's always been just get forward, and my quality shows on the ball sometimes. So why would I stop? En dat in de wilde van Galvez. Hij zit weer linksback bij Cambuur. Hilterman in de spits. Nou ja, het is duidelijk. Er wordt helemaal niks verloren in de opstelling van Cambuur. Onder het motto Never Change a Winning Team. Zullen we dat succes brengen? Wij moeten dat zien. Er is balbezit voor Leliendaal namens Volendam. Maar dat verliest hij. Er kan de voorzet komen. Komt de bal voor de voeten van Narti. Die draait even een slagje om. Maar aansluit hem dan aan. Nou, Balk met de voorzet. Maar die komt makkelijk in de handen van Van Oefelen. En dat is de keeper van Volendam. Remco Balk, de topscorer van Cambuur. Volendam die griept stadig aan het initiatief. Dat doen ze al betiet in de wedstrijd. Dit is Old Chic. Old Chic die Mat Galvez uitspelen. Slag het dat? Dat is even de vraag. Nou, het is wat moeizaam. Maar toch ken hij dat paasje, Jan. Dat doet hij goed. En dan komt die bal voor. En is het Jamie Jacobs. Ja, hoe is het mogelijk? Jamie Jacobs, de oud-Cambuur-speler. Die het binnen 6 minuten zijn ploeg. En dat is nou Volendam op een voorsprong zet. Ja, dit is een dikke domper van Cambuur in het begin van de wedstrijd. Keeper Jansen zit erbij. Maar nou ja, je kan nog wel afrekenen hier met Haveken. Het Fotsi van Nicky Soeren komt echt te let om
de middenvelder van Volendam, Jamie Jacobs, het scoren te beletten. En zat in Cambuur eigenlijk binnen 5 minuten achter de feiten nog. Dat is altijd lastig. Zeker in zo'n topwedstrijd op vreemd terrein. Van Mullen, maar de paas op Diemers, die begint een stevige overtreding, maar het maakt al hier terug, omdat de scheidsrechter voordeel hanteert. Kan Olczyk eruit komen, set, ja wat is het, een voorzet, is het een schot? Nou, het is van beide een beetje. Er komt goed dan ek een handschietje aan van de keeper van Cambuur, Thijs Jansen. Shit, ik krijg Mark Diemers nog even de gele kaart voor die overtreding. Die kist hier nog even mooi Sam. Nou, daar kunnen we echt vrede mee hebben met die gele kaart. En zo is het mooi Sam voor Cambuur. Dit is een goede redding trouwens van Thijs Jansen, de keeper van Cambuur. Ja, die keeper van Oefelen die hanteert nog alles de hele lange bal. En dat is tamelijk succesvol. Hier is een overtreding van Galvez op Olczyk. Ja, die maakt er nog een protte misbaar van. Dat hoeft nou ik weer net, maar het is duidelijk. Dit is een vrije trap. En die kan dan vanuit de rechterkant komen. En dat is dan correct net, zullen we maar zeggen. Jamie Jacobs, niet correct wie het correct vol. Maar dit kopbal zit er correct net in. Cambuur even in balbezit via Mercera. Nee, die verliest de bal. Oei, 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 oei. Dat is een hele rare vorm van balverlies. Toen je deze kennen, want er komt er een mogelijkheid voor Volendam. En is het op een nij de keeper van Cambuur, Thijs Jansen, die dit schot van plat wit te pareren. En zo had Cambuur het dreig binnen de beste kansen van de thuisploeg. En is het nou Eliciel worden spelen. Uiteindelijk toch nog maar 1-0 voor Volendam. Maar de onval komt op onval. Hier komt de voorzet. Weer een kopbalsie. Gaat er weer correct net in. Ja, het is Koewas die dat kopbalsje losliet. En op een eiken Thijs Jansen die bal pakken. Maar er komt weer zo'n lange bal. En dat het Cambuur er toch dreig mooi. Deze bal die komt voor de voeten van Koewas. Koewas leidt hem naar de linkerkant. Met de voorzet komt een keer van Peen en Schuder. Daar is hij weer. Henkie Veerman. Hij scoort meestal in wedstrijden in Cambuur. En dat doet hij nou ook. Hij hoort dus de ere heeg, zullen maar zeggen. Onval is goed natuurlijk, want er komt Peen er oorhinnen en dan kan de voorzet komen. En dan is daar de mogelijkheid voor Veerman. En die liet hij uiteraard net onbenut. De spits van Volendam. En zo is het 2-0 voor Volendam. Nou, een goed jelle worden spelen. En dan vier je eigenlijk wel wat. Gewoon hier zal geen succes in zitten voor Cambuur. Toch maar even. Probeer die Pauwels dan. Even een leuke kappenbeweging. 1 man kwijt, 2 man kwijt. 3 man heel kwijt. Skotsie. Ja, nou oké. Het kind erop terug. Maar Van Oefelen, de keeper, die pakt hem. Dit is Benjamin Pauwels. We zitten in de tweede helft. Werd het nog altijd 2-0 is voor Volendam. De paas komt op Veerman. Die zet er contraarig in. En boem, daar is het schot. Boetekantsierooks van plat. En ja, binnen 2 minuten in de tweede helft. Nou, een aantal wissels van Cambuur. Er willen nog een spits bij zetten. Is het Volendam dat profiteert. Ja, dit docht Veerman zelfs uitstekend in dat duel mooi van Mullen. Hij zet de contra even lekker in. En dan weet je, dan valt er wat achterover. En dan kan die online weer krienemarkeerd. En dan is het 3-0 voor Volendam. Daar komt van Mullen. Ja, dat is te letterlijk het mij. En dat is een penalty. En dan is binnen het oeren zal ik het de wedstrijd wel beslikken. Dan moet die penalty er wel in vanzelfs. Van Mullen is het absoluut net, maar de skiertjochter is. Maar ik gaf toch wel het idee dat hij hier een aardig tikje jouwt door een Olczyk. Hoe dan ook, die maakt al je zelfs al maatje. En dat doet hij prima. En zo is het binnen het oeren 4-0 voor Volendam. Kansloze missie, dat moet we constateren. En dan moet je nog een jel worden. Dan moet je zorgen dat het net 8-0 wordt. Want dan ga je maar een heel raar gevoel Volendam uit. En daar moet Cambuur dan al maar voor knokken. Nou, dat doen ze in eerste instantie ook. Want hier is het Mercera die er van trok gaat. Kan heel vier trot dringen. Bal komt aan de linkerkant. Nou, dat Skotsie is net onaardig van Galvez. Maar die werd ik pakt door de keeper van Volendam. Die kan er omluid zien. En hier komt de corner dan van Mark Diemers. Hé, wie hebben we daar? Dat is Remco Balk. Het liefste mannetje van het veld. En die kan hem erin koppen. Dat is toch wel wonderbaarlijk. Hij wordt goedkeurd deze goal. Maar zeg het wat hij doet. Er komt een handje bij. Ja, ooit weer dat de hand van God zijn Maradona. Maar het is Fjouwerien. Hij maakt het zijn doelpunt. Rick Kruijs is blied. En de conclusie van Henk de Jong is echt duidelijk. Nou, dat wij een maatje te liet zien voor deze ploeg. En dan ik letterlijk en figuurlijk. Dat zij, na minuten 5, 6 denk ik. Dat ze op de 1-0 komen vanuit een situatie. En dan wil je op eigen helft zien dat ze een voorzetje aankennen. Ja, dan mast mij die man mee. Hè? En ja, dat vergeet me. Dat leidde erin.
Ja, en dan kan zij eigenlijk een speelspiel, dan matten wij. En dan kan zij alle ballen lang spelen en dan hebben we gewoon heel veel moeite mee. Maar als het inzakkest, dan krijg je dicht op die goal en dan hebben we met die lengte ik moeite. Dus ja, we gaan kozen voor het toch maar fruit spelen. Maar ik moet wel zeggen dat we er eigenlijk te kwad komen op alle vlakken. Ja? Dat we verlenen van de terechte kampioen. En ik vond kwaliteit, doelpuntkwaliteit. Fysiek, maar ik slimheid. Hè? Dus zij winnen gewoon voor u een geweldige leerwedstrijd West. Net een oefenwedstrijd, is competitie, maar we hebben ons voordeel met de waarmaat in de komende wedstrijden. Mark Diemers, wat moet je eigenlijk zeggen na zo'n wedstrijd? Ja, was niet goed genoeg vandaag, dus dat is duidelijk. Maar ja, Volendam speelt gewoon een lastig systeem. Of tenminste een lastige manier van voetballen. Vele lange ballen en die keeper kan natuurlijk lang trappen. En dan heb je met Veerman en dat is gewoon lastig. Dus dat hebben ze goed gedaan. Zij weer echt volle beter, hè? Ja, op dat vlak wel, ja. Maar ja, goed. Het is natuurlijk makkelijk. Op het laatst gaan ze voetballen en staan ze 4-0 voor. En dan lijkt het ineens of ze heel goed zijn. Maar dat vind ik ook weer niet. Dus ik denk dat ze het in het begin heel goed hebben gedaan met die lange ballen. Ze komen vrij snel op voorsprong en dat spelen we hun eigenlijk in de kaart. En hun hebben terecht gewonnen vandaag. En dit is de stand. Volendam is onderwijs naar de titel. 67 punten uit 21 wedstrijden. Daaronder ADO Den Haag, Excelsior, Dordrecht en Cambuur. Zij strijden alle 4 jaar om dat belangrijke tweede plakje. Onderom nog altijd Vitesse met 8 punten uit 21 wedstrijden. En ons af hier dit Cambuurjournaal. Eventjes een weekend niks, want het is Interlandweekend. En dan op 27 maart de thuiswedstrijd in de Graafschap. Alweer een krijker. En dan ben wij er weer op 28 maart met een nieuw Cambuurjournaal. Graag tot dan. Het Cambuurjournaal waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma, KKFH Kozijnen en Wieda Vermogensbeheer.